Goed dan. Alle mensen hebben het moeilijk. Is erg. En alle kinderen moeten pap eten om groot te worden. Is heel erg. En in mei leggen alle vogels alweer een ei en elk hart breekt. Oh, vreselijk. Maar wat is dat alles vergeleken bij het leven van een pier? In de modder zitten tot een vis of een kipje eruit trekt. Of Theo de pierenspitter met zijn schop die je voor 1,5 cent verkoopt. Pieter Pier, een schrander diertje, had er geen zin in. Modder was tot daaraan toe, maar 1,5 cent. Nee, zei Pieter, daar doe ik het niet voor. Zijn ouders waren normale pieren die vredig leefden en niet dachten. Alleen af en toe, als er een familielid werd vermist, waren ze wat stilletjes. Maar dat ging voorbij. Pieter was anders. Eén keer bij Eb, toen hij de modder voelde schudden door de schop van Theo en zijn leven aan een draad hing, besloot hij weg te trekken. En hij ging. Zijn ouders dachten dat hij was opgespit en treurden nog lang. Pieter wurmde zich door de modder en paste goed op dat hij niet te dicht aan het oppervlak kwam, want vissen zwemmen overal. Hij schoot aardig op, al wist hij niet waarheen hij kroop. Eindelijk wilde hij dat wel eens weten en voorzichtig stak hij zijn kop uit de modder. Die stootte hij meteen tegen een hard voorwerp. De schop van Theo, dacht Piet in paniek. Nee, Theo was elders. Het was een lange, dunne schelp, bijna zo lang als Pieter en zo breed als een mes. De schelp was onbewoond. Pieter kroop mopperend weer in de modder en wurmde verder. Maar terwijl hij zo wurmde, dacht hij nog na over de schelp. Zo'n schelp, dacht Pieter, is wel fijn om te hebben. Wij pieren hebben zoiets niet. Jammer. En na een tijdje dacht hij, fijn om in zo'n schelp te wonen. Geen kip die je pikt en geen vis die je slikt. En na een tijdje, hij was trouwens leeg. En toen bleef Pieter in de modder steken. Leeg, riep hij. De schelp was leeg. Ik kan fijn hebben wonen zitten. Hoera, fijn hoezee in de schelp kruipen. Geen kip die me verkoopt voor 1,5 vis. Dat was duidelijk wartaal. Maar Pieter was nog bij de tijd genoeg om naar de schelp te kruipen en erin. Daar zat hij, vredig en wel. Hij kon rustig over de zeebodem hobbelen, want de vissen hadden niet door dat hij een pier was. Ze dachten dat het zomaar een schelp was, maar het was Pieter. Pieter ging onmiddellijk naar zijn oude modder om zijn ouders en familie op te zoeken. Zijn schelp te tonen en wraak te nemen op Theo. Toen hij aankwam, was er juist verjaardag. De pieren kronkelden bijeen en zongen, er is een pier jarig, hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat is hij. En daar kwam Pieter binnen. Iedereen schrok, maar heel blij waren ze toen de kop van Pieter uit de schelp keek. En Pieter vertelde alles. Maar juist toen het spannend werd, trilde de modder. De schop, de schop! Riepen de pieren en elk zocht een goed heenkomen. Alleen Pieter niet. Grimmig bleef hij staan. Rechtop in de modder. Rechtop in zijn panzer. En jawel, daar kreeg Theo hem op de schop. De pierenspitter keek niet eens naar Pieter. Hij wierp hem weg. Ah, dat was niet Pieters bedoeling. Theo, riep hij, ik ben geen schelp. Ik ben een pier. Ik zal je... Maar Theo spitte rusteloos door. Pieter riep uit alle macht. Ik ben een pier. Niets hielp. De gepantserde bewoog zich weer in de richting van de spade. Theo spitte hem nogmaals op. Hij greep de schelp om hem in zee te gooien. En nu zag de pier zijn kans. Met grote kracht trok hij de twee delen van de schelp samen met de nagel van Theo ertussen.
Luid brullend liet Theo de spade vallen op zijn teen. Een bloedende wonde was het gevolg. Ziezo, riep de gepantserde en wist nog het pierenemmertje omver te krijgen. Familie en kennissen vonden de vrijheid. Met lege handen stond Theo en keerde gebogen terug naar de botter, waarin hij woonde, en kroop met verbandjes om duim en teen te kooi. Op het bordje voor zijn deur stond: heden geen pieren, spit ze zelf maar. En dit werd de nationale feestdag voor worm en pier. En gepantserde Pieter was de held. Dun, maar dapper. Als de zon schijnt, dan is het vakantie. Dan is het voor mij toevallig vakantie, zei de kerkrat, die arm maar vrolijk was. Op een steen in de zon een gezang zingen, dat is je ware. Hij keek galmend om zich heen. Er was veel te zien. Het was zomer. De lucht was vol wolken en vliegjes en het gras vol bloemen. Heerlijk. De kerkrat strekte zijn poten en genoot van de warmte. Terwijl hij een hoge noot eventjes aanhield, werd zijn oor akelig getroffen door een vals gezang. Wat nu? De kerkrat zag het al. Een groepje stadsratten kwam aanzaneken over de weg. Ze droegen zonnebrillen en koffers en zongen onbezorgd en met kracht een deun zonder aan de wijs en de maat te denken. De kerkrat hield op met vrede genieten. Hij keek somber naar de fleurige stadsratten. Daar ging iedereen dan, naar buiten. Alleen hij, de kerkrat, niet. Zij wel. Zingen konden ze niet, maar ze gingen. In een kerk was niets te halen en met niets kom je niet ver. De kerkrat keek sip. Hij wilde ook wel eens een feestje. De enige mogelijkheid die ik zie, zei de kerkrat, is dat ik naar mijn neef, de waterrat, ga. We hebben elkaar al zo lang niet gezien. Watersport, een echt Hollands genoegen. Iets voor een rat van Stavast en ik sta vast. Hoera, voor het vredig familieleven. Hij vertrok naar de watersport. Na een lange tocht kwam de kerkrat bij de plassen en hij zag daar al meteen een plompe waterrat suf zitten vissen. Ha, die neef, riep hij tegen de waterrat. Hier was ik dan. Hé, dag, zei de waterrat. Hij wist helemaal niet wie daar stond. Hij had ook geen neef, voor zover hij wist. Maar misschien had hij er eigenlijk wel een. Ha, wat een verrassing. Ik kom eindelijk eens logeren, zei de kerkrat. Het moest er nou maar eens van komen. Ik kon echt niet eerder, maar hier ben ik. We hebben elkaar al zo lang niet gezien. Nee, dat is wel zo, zei de waterrat. Leuk dat je er bent. Hij zei maar iets, want dat doe je tenslotte. En toen gingen ze vissen en zeilen en waterskiën. Daar zijn waterratten dol op. De kerkrat werd bijna net zo dik als zijn neef, die Plomp heette. Op een stille avond gingen ze nog wat roeien. Een enkele waterrat zwom een ommetje. Het bleek kennis van Plomp te zijn. Hij maakte even een praatje over het weer en schudde de kerkrat de poot. Waar woont u? Vroeg de kennis. In Blubberdam, zei de kerkrat. Nee maar, riep de kennis. Dan kent u misschien de kerkrat al daar. Waps heet hij. Je moet weten, hij is mijn neef. Hij is de trots van de familie. Een zuivere stem, meneer, glashelder. Ach, ik heb hem al zo lang niet gezien. Hoe zou het hem toch gaan? De kerkrat verbleekte. Hij zelf heette Waps en hij was kerkrat. De kennis was zijn eigen neef. En neef Plomp was zomaar een waterrat en geen neef.
wat eraan te doen. Hij kon de goede plomp niet van zijn neef beroven. En juist, nou hij elke dag zei dat hij zo blij was een neef te hebben. Dat zou wreed en gevoelloos zijn. Maar zijn eigen neef, moest die blijven smachten naar hem? Waps, en alleen zijn rondje zwemmen? Neef Plomp, zei Waps, ik ga even met de kennis mee. Hij moet me raden over een afscheidsgeschenk voor jou. Neef Plomp werd bol van trots. Voor hem een geschenk van zijn neef. Trots ging hij heen. In het water viel Waps zijn neef om de nek. Neef, riep hij, enige ware en echte bloedeigen neef. Ik ben het, Waps, die je zo lang niet hebt gezien. Wat was de kennis blij dat hij de neef was. Ze hadden elkaar veel te vertellen. Neef Water had besloten in de herfst te komen logeren. Voor Plomp zochten ze een bosje lisdodden. En hij hield van een rokertje. En toen de tijd daar was dat Waps moest vertrekken, nam een Plomp en hij hartelijk afscheid. Ze waren zeer aan elkaar gehecht geraakt. Het was een akelig ogenblikje. De kerkrat beloofde nog eens terug te komen. Plomp kon geen woord zeggen. Zijn keel zat dicht. Stom zwaaide die de neef na. Daar ging de kerkrat, krachtig zingend. Terwijl hij langs het oeverriet schreed, kwam stiekem een poot daaruit wuiven. De poot van de echte neef die hem vaarwel zwaaide. En nog lang zag de kerkrat, als hij zich omwendde, twee poten heen en weer gaan. Hoera voor het familieleven. Hoe meer neven, hoe meer vreugd. Komt het dat de slak zijn huis meedraagt? Luister. Het was zomer en de slakken zaten in het koolveld heel lang geleden. Ze aten kool. Daar waren ze steeds mee bezig. Voor een slak is eten het allerbelangrijkst. Ze woonden ook in de kool. Dan konden ze 's morgens meteen beginnen te eten. Zo ging dat. Nu was er een jonge slak, Hein heette hij, en die vond kool eten ook niet alles. Hij zat vaak te peinzen en keek naar de lucht en naar de grond. Hij was eigenlijk een dichter. Ik vind geen jool in de kool, zei hij al toen hij nog zeer jong was. Hij was toen een wonderkind. En op een dag ontmoette hij een rups, Leendert. Leendert at ook kool, want rupsen zijn net als slakken. Ook Leendert was een dichter. Samen zaten ze urenlang te praten over de wereld. Dat was het koolveld. Ze waren erg mager, maar het waren dichters. De gedichten gingen altijd over kool. Dat was erg knap. Dit zou allemaal zo gebleven zijn als dat met Leendert niet was gebeurd. Zo ging het. Leendert zat te staren in een kool en droomde over kool, en toen zag hij een vlinder. Zijn hart brak. Wat was ze mooi, wondermooi. Hij was een rups en kon alleen over kool praten. Zij moest wel uit een andere wereld komen, een wereld zonder kool. Toen vloog de vlinder weg. De rups zat bitter te wenen toen Hein eraan kwam met nieuwe verzen. Leendert, wat is er? Riep Hein. Ik ben een rups, riep Leendert uit. Een lelijke rups, en ik eet kool. Oh, was ik maar nooit uit het ei gekropen. Maar je was altijd al een rups, zei Hein. Ik heb je er nooit over horen klagen. En wat is er mooier dan kool? Luister naar dit vers. Dat bezingt de eerste stronk van geen woord meer, riep Leendert. Er moet ergens iets anders zijn dan kool. Ik moet erover denken. Denk je heus? Vroeg Hein. Ja, zei Leendert.
maar ik denk dat het ver is. Ver de lucht in. Zij ging ook de lucht in. Ik weet wat, zei Hein. We bouwen een raket en we schieten jou de ruimte in. En dat gingen ze doen. Er stond naast het veld een boom. In de boom maakte Leendert een kokertje waar hij precies in paste. En daar kroop hij in. Hein ging elke dag kijken of de raket al afging. Het duurde vreselijk lang. De raket was van binnen zeker moeilijker te maken, dacht Hein. Maar intussen werd hij maar vreselijk moe van al dat geren van de kool naar de boom en terug. Iedere dag, moet je denken. En onderweg dacht hij elke keer, ik wou dat ik mijn huis op mijn rug had. En terwijl hij de boom inklom, dacht hij, wat een gemak voor een slak als hij zijn huis kan meedragen. Maar ja, hij had geen huis op zijn rug. Geen enkele slak heel lang geleden. Op een dag zat hij naar de raket te kijken. Er gebeurde weer niets. Hein zuchtte. Het duurt lang met zo'n raket, dacht hij. Maar het is een heel werk geweest. Dat heeft Leendert hem toch maar geleverd. Ik zou het niet kunnen. Maar ja, ik wil ook helemaal de lucht niet in. Dat gaat mij te hoog. Ik wil geen raket. Als het nu een huisje was dat je op de rug kon dragen. En toen werd Hein opeens opgewonden. Als Leendert een raket kan maken, kan ik best een huisje maken, zei hij tegen zichzelf. Een huis op mijn rug, dat ik niet steeds terug hoef naar het koolveld als een raket niet wil afgaan. En zo gebeurde het heel lang geleden dat de rups Leendert uit zijn raket kwam kruipen. Heel langzaam ging het, want het was de eerste raket ter wereld. Eindelijk zat hij hijgend op het randje. Hij keek om zich heen. Waar is Hein? Die was er zeker niet. Er zat alleen een vreemd beest met een gevaarte op zijn rug. En Hein, want hij was het, keek zijn ogen uit. Want het was helemaal niet Leendert, de rups, die uit de raket kwam. Het was een beest met heel lange poten en witte, natte vleugels. Meneer, riep Hein, wat voert u daaruit in de raket van mijn vriend Leendert? Hein, ben jij het? Riep Leendert. Leendert, stamelde Hein. Toen de zon lange tijd had geschenen, waren de vleugels van Leendert droog. Hij had het hele verhaal gehoord van het huisje en wat een gemak het was voor Hein. En hij zelf had verteld hoe hij in slaap was gevallen en had gedroomd dat hij een vlinder was. En ik ben een vlinder, zei hij maar steeds. Nou gaan we dus op reis, zei de slak. Jij door de lucht en ik over de aarde. Wat is de aarde wijd? Tot ziens. En hij gleed de boom uit met zijn huisje op zijn rug. Leendert wilde hem nawuiven met zijn witte vleugels, maar daar voelde hij hoe de tak onder hem wegviel. Hij gleed door de heldere, dunne lucht. Hij vloog. Hij was een vlinder. Van beneden keek hij hem hoofdschuddend na. Het ging hem te hoog. Op het theeblad stond een beelderig theekopje. Roze roosjes had ze geschilderd op het fijne porselein. En o, flitste het gouden randje langs haar fijn gevormd oortje. Het hele theeblad met alles wat los en vast zat vereerde het porseleinen theekopje. De theepot pruttelde al sinds dagen niet meer.
het theelichtje brandde van verlangen haar licht te zien flitsen langs het schalkse gouden oortje van het beeldig theekopje. De lepeltjes roerden zich geducht in het verdwaasde lepelvaasje. Ze rinkelde van zenuwachtigheid. Wie zou vandaag de page zijn van het beeldig theekopje? Het melkkannetje, anders zo'n melkmuil, schonk donzige room. De suikerpot stond in zoete dromen verzonken. Het theezeefje keek zweverig en onthield geen blad meer. Allemaal om dit onuitsprekelijk beeldig theekopje. Waar kwam het vandaan? Was het van de bleke avondster gevallen? Of uit de smalle witte hand van de nieuwe maan? Of had men het geplukt van de rozenstruik in de zomertuin? O hemels porseleinen theekopje, riepen de suikerklonten, we smelten van geluk als we uw thee mogen verzoeten. Ik draag je op handen, zei het theeblad, en de kopjes van het servies knikten haar toe. Wat was de wereld vol blijdschap met zo'n wonderschoon schoon porseleinen theekopje op het theeblad. De zon was warm, de lucht geurde naar rozen, de thee was niet te sterk en niet te slap. Ik ben gelukkig, zei het beeldig theekopje met de roze roosjes. Ik ben getapt onder het servies. De theepot schenkt me zijn vertrouwen en er wordt heel wat aardewerk voor mij verzet. Het is roerend, zoals de lepeltjes mij volgen. Het lepelvaasje is in extase. Iedereen houdt van me. Wat heerlijk. Ik ben gelukkig. Tra-la-la-la-la-la. Maar het klopte het niet af, het kopje. En daar kwam Guus Koolwit de kamer inzwalken. Hij was een ferme, sterke vlinder en had gelukkig geen verdriet. Vlinders zijn anders niet voor het geluk geschapen. Ze hebben nauwelijks de tijd om te vergeten dat ze een rups zijn geweest. Ze zijn nooit lang genoeg vlinder. Maar Guus was een kalm insect. Hij was op de boerenkool opgegroeid en toen het zover was, vloog hij nuchter de lucht in. Er is een tijd van rups en er is een tijd van vlinder, zei hij gewoon. En nu doolde hij wat de kamer binnen. De rozen in de tuin deden hem niet veel. Er zat weinig bij, nog geen mond vol. Een roos zonder honing is een klant zonder koning, zei Guus. Het beeldig porseleinen theekopje, juist overvloeiend van geluk en nergens op verdacht, zag daar Guus op zich af dansen. En zoals dat meer gaat, verloor ze meteen haar kop. Zoiets wits en liefelijks, ze trilde ervan op haar schoteltje. Ach, waarom was zij eigenlijk een theekopje en niet zo'n zwevend, dun porseleinen vlindertje dat zo licht was, dat ze kon drijven op de wind? Guus naderde het beeldig sidderend kopje. Ha, suiker, zei hij en daalde om het restje suiker dat in het kopje was achtergebleven op te zuigen. Wat waren zijn vleugels vreemd en wat bloosde het beeldig kopje. O, zei het, meneer, mag ik u uitnodigen voor de thee? Guus keek wat smakkend op. Pardon, zei hij, hoe bedoelt u? Wel, zei het porseleinen kopje zachtjes, wij zouden wat kunnen praten. Praatjes vullen geen gaatjes, zei Guus gevoelloos. En thee blief ik niet. Trouwens, ik heb ook geen tijd, juffer. De suiker is op. Ik moet naar de kool om te leggen, eieren. Tijd is kool. En weg vloog hij, zonder te groeten, zonder een afspraak te maken, op zijn witte, zachte vleugels. En dat was nu alles wat er gebeurde. De zon scheen, de rozen geurden, het theeblad straalde van liefde. Ja, de tafel zelf bewaarde glanzend het beeld van het theekopje diep in zijn hout. De kamer was vol geluk, maar het beeldig theekopje brak. Het knakte met een zwak geluidje neer op het schoteltje in twee dunne scherven, twee grote porseleinen vleugels. Ach, arm kopje,
Ach, arme kamer. Ach, arme hele wereld.